Het C-segment is voor autoconstructeurs van levensbelang. Peugeot spaarde dan ook krachten nog moeite en startte met een wit blad bij het ontwerpen van zijn nieuwe 308. Het resultaat is een loopzuiver design dat sportief oogt, maar tegelijkertijd klasse en eenvoud uitstraalt. Die lijn wordt ook binnenin doorgetrokken. Weg met knopjes. Het interieur van de nieuwe 308 biedt een perfecte ergonomie, toptechnologie en een uitstekende afwerking. Peugeot ging bij de nieuwe 308 voor light. Ja, en dat had ik misschien beter ook gedaan. Met een nieuw modulair platform, slimme engineering en nieuwe productietechnieken slankt hij 140 kilogram af en wordt hij de lichtste in zijn segment. Dat zorgt hier in de Vogezen voor heel wat rijplezier. En zonder te overdrijven, dit is echt een mega cool stuurtje. Zijn pluimgewicht en uitstekende stroomlijn zorgen ook voor minimale verbruiks- en CO2-waarde. De zuinigste diesel stoot amper 93 gram per kilometer uit. In de lente volgt een Euro 6 Blue HDI diesel met een uitstoot van 82 gram en een verbruik van 3,1 liter. Recordwaarde in deze klasse. Een echte leeuw met de dorst van een kleine mus. Want terwijl Peugeot op het vlak van verbruik nieuwe laagtes verkent, heeft het qua afwerking nog nooit zo hoog gemikt. Want geef toe, deze materialen die verwacht je eigenlijk terug te vinden bij Duitse luxe berlines. Dit grote aanraakscherm vervangt bijna alle knopjes en weet onze tablet tijdsgeest perfect te vatten. Tot slot nog goed nieuws voor Inge. Een Coyote-app is ingebouwd en Peugeot reserveert de meest vooruitstrevende veiligheidssnufjes op de markt.